Het is vrijdagochtend, 10 april, 7 uur. Ik ben op weg naar de Lage Vuurse. Een rit van ruwweg 85 kilometer. Naar de provincie Utrecht. Ik heb dus nog een stukje te gaan. Hier ga ik achter de omval de Westdijk op, richting Westgraafdijk. Met een prachtige zonsopgang ga ik de ochtend tegemoet. Het is inmiddels 8 uur, ik ben 20 kilometer verder, Spijkerboor. Zijn we op het Schouw, vlakbij Amsterdam, richting de Schellingwoudebrugge. Nou, we zijn in Amsterdam en dan gaan we nu voorlopen voor de Schellingwoudebrugge op. En dat gaat tegenvallen, want we hebben windkracht 4 tegen en daarmee naar boven. Nou, ik zie jullie beneden. Het valt mee. Ik ben boven. Nou, we zijn net op Diemen gepasseerd en we zitten nu langs het Amsterdamse Rijnkanaal en ik ben op weg naar de spoorbrug naar Weesp. Wat is die dan? En nou, misschien dat we boven komen. Voor mijn plezier komt er net een trein langs. Het is 10:30 en we zijn nu in Weesp. Rustplek, voorbij Weesp.
63 kilometer. We zijn nu een stuk voorbij Weesp. En we gaan hier toch eens even een grote pauze nemen. Want het is nog 23 naar Lage Vuurse. En zoals altijd is mijn kip er ook weer. Meneer de Kok. Hij eet altijd even een broodje met me mee. Gezellig. Heel klein stukje Bussum. En dan gaan we het bos in. Nou, dan gaan we dan eindelijk nu het bos in. Richting de hei van Hilversum. En de jas kan er nu ook eindelijk uit. De zendmast in de verte. We zijn dus bij Hilversum. Nou, daar gaan we dan. In één keer de Hilversumse heide op. Nou, hier vandaan heb ik een uitzicht, wat ik altijd noem, de kleine Ardennen. Nou, en als ik nou back-up zou zijn en ik zou mijn campingspullen mee hebben, dan zou ik hier mogen kamperen. Misschien niet zo bekend voor veel mensen, maar dit heet paalkamperen. Niet zo lekker het water. We gaan verder. Nou, het is 1:30. We zijn iets later dan ik had gewild. Maar we zijn er hoor. De Lage Vuurse. Ik ga weer terug. Ik laat jullie hier achter met deze laatste beelden. Want ik moet nog een heel eind. Ik heb gereden 87 kilometer. En het is 12:45, 10:01. Dus ik ga weer terug. Temperatuur. Stilstaand loopt het uit de wind op tot 30 graden. Niet normaal. Nou, tot de volgende rit.